Vrijheid betekent eigen keuzes maken. Om zelf je identiteit samen te stellen zoals jij dat wil. En dat is altijd een beetje anders dan hoe iemand anders had gedacht. En er zit een soort van verantwoordelijkheid bij, althans voor mijn gevoel. Dus vrijheid heeft heel veel te maken met alles wat je mag en kunt en doet. En zit ook een verantwoordelijkheid bij. Ik zou daaraan willen toevoegen dat aandacht besteden, juist als het niet hoeft, dat vrijheid is. Doe normaal. Want wat is het normale dagelijkse Nederlandse leven? Kijk, vrijheid kan je makkelijk over praten, maar vrijheid in de praktijk brengen is moeilijk. Ik wil dat mijn kind in vrijheid opgroeit. Je fysiek vrij voelen, op straat vrij voelen. Als je nadenkt over vrijheid, kan vrijheid volgens mij alleen bestaan in gelijkwaardigheid. You put an end to the domination of human beings by other human beings. Vrijheid is ook iets heel persoonlijks. Jouw vrijheid is nooit automatisch, ook de vrijheid